Iedere week vraag ik een Amsterdammer naar zijn of haar favoriete Salto-programma. En deze week vroeg ik dat aan striptekenaar en illustrator Peter Pontiac. Die vertelt over zijn avonturen met Willem de Ridder. De man die, voordat je het doorhebt, je wietvoorraadje stiekem in de prullenbak gooit. Mijn favoriete Salto-programma is natuurlijk dat van Willem de Ridder. Maar nu kijk je, of niet soms? Ja. Willem is een... Maar het is wel een heel bijzondere man die het vermogen heeft om, als hij met hem praat, kan hij echt zeg maar vleugels geven in je hoofd, zeg maar. Stel je voor wat ze over me denken als ik een verkeerde indruk maak. Is toch afschuwelijk, ja. De anderen moeten beoordelen of ik erin slaag, maar ik vind dat ik hem wel aardig kan treffen. En ja, hij is vooral een... Hij heeft bijna altijd aparte brillen op. En hij heeft ook wel een speciale mond die niet zo moeilijk is om te tekenen. Hij heeft wel een uitgesproken eigen hoofd. Nou, Willem heeft me wel altijd heel gestimuleerd. Die zei ook altijd van dat ik niet moest schetsen. Gewoon, het is goed als je het gewoon meteen tekenen. Niet je hersens erbij gebruiken, alleen maar gewoon tekenen. Willem die was zeg maar, de hoofdredacteur van Hitweek, Aloha. Het was een heel goed soort underground krantje dat voor 30 cent te koop was toen. En in 1969, toen was ik in een commune gaan wonen in Leiden. En daar maakten we songboeken. En daar maakte ik tekeningen voor. En daar heeft Willem toen zo'n tekening gezien. En die stuurde toen een brief aan de commune, aan mij, of ik voor Hitweek wilde gaan werken. Maar ik was daar zelf van onder de indruk dat ik een brief van Willem de Ridder kreeg. Dat ik een jaar lang met die brief in mijn zak heb rondgelopen en aan iedereen liet zien. Maar er niet aan dacht om hem te gaan bellen. Dat durfde ik helemaal niet. Maar uiteindelijk is het toch gebeurd. Ja, en toen ben ik tekeningen gaan maken voor Aloha, geloof ik, heette het inmiddels. 2 jaar later ben ik met hem meegegaan naar Amerika. En hij vertelt tegenwoordig dat mijn artiestennaam daar in Hollywood door hem bedacht is. Maar waar hij dat vandaan heeft, weet ik niet. Maar dat vind ik toch leuk om het nu even te kunnen zeggen dat dat helemaal niet waar is. Ik kan me herinneren dat toen we in Italië woonden, dat vond ik wel een min trekje van hem. Dat kwam op een gegeven moment achter dat er een koker in de vuilnisbak zat. Die een fan of zo had opgestuurd met een hele goede wiet erin. En die had Willem dus, omdat hij vond dat het ons werk negatief zou beïnvloeden, had hij dat zonder te zeggen, heeft hij die wiet gewoon weggegooid. Nou, dat vond ik echt niet kunnen. Daar ben ik heel boos op geweest. Maar hij heeft er altijd heel erg in me geloofd en daar ben ik hem sowieso heel dankbaar voor. Dus wat dat betreft, kom niet aan Willem. Wat maak jij nou?